Fashion Tour door Centrum. Hal opendacht weer schot in de roos. Het is vandaag 22 maart. Dit is het Pelemaasjournaal. Normaal gesproken staat de laatste zondag van de maand in het teken van de Koopzondag. In verband met het paasweekend werd het in maart een weekje naar voren geschoven. Speciaal voor het komend seizoen werd deze Koopzondag de Fashion Tour, waarin de nieuwe voorjaars- en zomercollecties werden getoond, georganiseerd in het centrum. We vinden het ook heel leuk om dat 2 keer per jaar te organiseren. Voor de klanten in Venray natuurlijk. En het is ook heel leuk dat we er met z'n allen, dus de winkeliers samen, dit organiseren. Er zitten toch nog heel veel modewinkels in Venray. En ook zeer zeker fashion gerelateerde zaken. Als je echt goed de winkels van binnen gaat bekijken, dan hebben ze toch best wel wat te bieden op allerhand niveau. Dus daar stond ik zelf dit keer ook weer van te kijken. De modeshow werd gelopen door Venrayse bekendheden. Voor sommigen was dit een compleet nieuwe ervaring en geoefend voor de job als mannequin hadden ze niet. Nee, ze hebben niet geoefend. Vanmorgen hebben ze eventjes een rondje over het podium gedaan. En voor de rest zijn ze dus gewoon helemaal een sprong in het diepe. Vanmorgen om 7:30, nee 11:30, sorry. 11:30 mochten wij op de Grote Markt hier oefenen met de presentator erbij. Die hebben ons wat pasjes geleerd en Ger was er natuurlijk bij. En Ger die kan dat heel erg goed, dus daar heb ik heel veel van geleerd. Dat heb je ook kunnen zien, denk ik. Tuurlijk. Nee, we hebben absoluut niet geoefend. Net even een paar pasjes doorgenomen. En dat moest ik zelf ook, want ik heb het al lang niet meer gedaan natuurlijk. Maar Jorianne is gewoon wat de choreografie betreft bekend. En ja, ik heb lang gelopen, dus dat ging vanzelf gewoon. En veel gekke dingen hoef je ook niet te doen. Hè. De nieuwe modellen mochten 2 keer de catwalk betreden met 2 keer een ander setje. De gelegenheidsmannequins vonden het allemaal prachtig om zo aan deze fashion tour mee te doen. Dat was eigenlijk wel heel leuk. Het was wel koud, maar het was wel heel bijzonder. Heerlijk. Terug in de oude tijd gewoon. Voor even, ja, dat vond ik wel leuk, ja. Alleen verschrikkelijk koud hoor. Ik ben blauw voor de kou volgens mij. Maar heerlijk. Nou, dit is voor mij in ieder geval de eerste keer. Maar ik vond het eigenlijk toch wel leuk. Ja. En ach ja, je doet mee om ook een beetje plezier te maken, denk ik. En dat lukt. Ja, zeker. We hebben het goed samen gedaan. Absoluut. Goed samengewerkt, dus het ging perfect. De deelnemers en winkeliers zien deze thematische Koopzondag als een positief statement voor de bedrijvigheid in het winkelcentrum. Ik vind het heel goed. Je laat echt meteen zien wat er in Venray nog te doen is. En wie weet komt er daardoor weer wat meer naar Venray toe. Elke Koopzondag moet je iets organiseren. Daar komen de mensen toch weer extra voor. En dan wordt het weer gezellig in Venray. Ja, vinden wij wel. En dat geeft ook signaal af dat we hier in Venray gewoon absoluut bereid zijn om vol gas te geven. En de klanten proberen naar Venray te blijven trekken en houden. Zoals gezegd wordt de Fashion Tour 2 keer per jaar georganiseerd. Tijdens de Koopzondag in september zullen de najaars- en wintercollecties geshowd worden. Het was afgelopen zondagmiddag een beladen wedstrijd tussen Overloon en Venray. De strijd om de punten werd onder toeziend oog van vele toeschouwers uitgevochten op het Brabantse veld. In Sportpark De Raai in Overloon werd zondagmiddag de derby eerste klasse D tussen SSS 18 Overloon en SV Venray gespeeld. Door deze treffer van Niek Verstegen werd de eindstand 1-3. Nou, we staan in de onderste gelederen, net 3 punten boven Venray. En deze plaats is natuurlijk belangrijk om het verschil te kunnen maken. Als we gelijk komen, dan is dat toch onderaan in de streep heel moeilijk dadelijk om niet te kunnen degraderen. Of in ieder geval rechtstreeks degradatie te kunnen ontlopen. Voor de wedstrijd hadden de Overloners nog het gevoel dat er iets te winnen viel. Wie gaat er winnen? Overloon natuurlijk, hè? Absoluut. Waarom? Waarom? Een beter team, meer ervaring. We hebben een betere flow, dus ik ga ervan uit dat wij gaan winnen. Ik denk dat dadelijk in de kantine een groot feest wordt gevierd. En daar komt de wedstrijd toch PSV Ajax of niet? Ja. Ook nog in de kantine, dus dan is het vanavond tot in de... Ja. Maar zover kwam het niet. Het feestje in de kantine werd uiteindelijk dus gevierd door de Venraynaren. Het publiek zag het eerste deel van de wedstrijd nogal chaotisch verlopen, maar toch uiteindelijk uitmondde in een voorsprong van de geel-zwarte. Na dit eerste doelpunt van Overloon leek de wedstrijd naar SSS 18 te gaan, vooral omdat de Venrayse verdediger Jordi Wismans flink geblesseerd raakte aan zijn knie.
Korte tijd later werd echter de gelijkmaker gescoord door Niek Verstegen. Wat vindt u van de wedstrijd tot nu toe? Naar omstandigheden goed. Maar het kan beter. Het kan beter. En wat bedoelt u met die omstandigheden? Ja, omdat ze niet beter zijn. Wie is niet beter? Allebei niet. Niet zo geweldig, hè? Waarom niet? Nou, ik vind het gewoon niet zo geweldig voetbal. Omdat ze allebei even slecht zijn, vind ik, op het moment. Nee, dat is niet waar. Niet zo geweldig, hè? Het publiek was duidelijk niet onder de indruk van het spel in de afgelopen 3 kwartier. Stel, Venray gaat winnen. Wat gaat er dan in Overloon gebeuren? Dan gaan wij na de rust niet jammeren en mopperen. Wij drinken gewoon ons pilsje zoals we daar gewend zijn. En we zullen met de teleurstelling op de juiste manier moeten omgaan. Die teleurstelling moest later bijgesteld worden naar bittere teleurstelling, want het werd 1-2 door Ahmed Shala. Het laatste doelpunt, door Niek Verstegen, viel uiteindelijk in de reservetijd, waarna de Venraynaren tevreden hun kleedhokken weer opzochten. En tevreden met het resultaat of niet? Ik ben als Venraynaar zeker tevreden met het resultaat en ik denk ook wel eens het verdiend hebben. Erg tevreden met het resultaat. Hard gevochten en verdiend gewonnen. Qua veldspel zeker. Ja, Overloon die ging soms wat te roekeloos te werk, waardoor ze het echt zelf nog gemaakt hebben dat ze niet gewonnen hebben. 180 is mogelijk de meest gehoorde kreet dit weekend in de evenementenhal. Tijdens het 2 dagen durende darts-event proberen 833 darters elkaar van het bord te spelen. Voor de winnaar stond er veel op het spel. Er staan punten op wereldwijd en ook voor Lakeside in Winmau. Ja, en daar komen de mensen op af. En dat kun je ook zien aan het resultaat. Om van 833 spelers naar 2 finalisten te gaan, werd gewerkt met een speciaal systeem. We werken vanuit een poolsysteem, dus je kent naar 1028 en dan kun je op een gegeven moment terugwerken naar de laatste 32. En na de inschrijvingen krijg je ook je punten uiteindelijk. Dus heel veel inschrijvingen, ja, dat is alleen maar gunstig natuurlijk. En de punten hangen ook vast aan het prijzengeld. De gastheer was al sinds maandag bezig om de evenementenhal om te bouwen voor dit sportevenement. De organisatie bouwt ook allemaal dartbanen op, want die moeten weer een bepaalde afstand hebben, bepaalde hoogte hebben. En daar hebben zij soms net wat meer kijk op. Dus vandaar dat er ook nog heel veel mensen van hun rondloopt. Titelverdediger Martin Adams was ook weer van de partij om zijn titel te prolongeren en om er zelfs een hat-trick van te maken. Helaas voor hem liep het anders dan Wolfie had gehoopt. This is terrible. Yeah, I went out first round, but there you go. That's darts. I wasn't very good this morning and the opponent was a little bit better. En als je dan in de ochtend al vroeg klaar bent, dan is het een ideale mogelijkheid om toekomstige tegenstanders gade te slaan. Yeah, watching a few games, yeah, chatting with different people. It's just darts. I love it. So, we just get on with it and do it. Voor Adams verliep het toernooi dus niet zoals gehoopt. In tegenstelling tot hem kijkt de toernooiorganisatie echter terug op een geslaagd weekend met een paar duizend bezoekers. Als de sfeer gewoon goed is geweest en als de spelers uiteindelijk enthousiast zijn en zeggen wij komen volgend jaar terug. Ik denk op dat moment dan is het voor ons een succesvol evenement geweest. Internationaal, hè? Uit Australië, Japan, Zwitserland. Je kan het niet bedenken of ze komen er vandaan, Marokko. Nou ja, dat zegt al genoeg over dit evenement, over de grote internationaliteit eigenlijk. Uiteindelijk werd bij de dames de laatste pijl gegooid door Lisa Aston. Bij de heren verzilverde de Litouwer Darius Labanuskas de laatste dubbel. Hiermee verdienden zij allebei startbewijzen voor de Final Darts Open, de Winmau World Masters en een play-off ticket voor Lakeside. Tot zover dit PLMA-journaal. Deze uitzending wordt herhaald tot en met morgenavond 6 uur. Weer of geen weer, bij ons is het altijd vakantieweer. Komende nacht is het bewolkt en droog. Ook overdag is het bewolkt en er is kans op wat motregen. Er zijn momenten dat de zon even doorbreekt en dan kan het zo'n 10 graden worden. Motregen wordt er ook donderdag verwacht, wat op vrijdag overgaat in regenbuien. Ik dank u voor het kijken en heel graag tot de volgende keer.